sorry. Yo, maar waarom man? En waarom nooit die scène te willen? Oké. Nou ik zie backstage en ze weet dat ik aan een nabbek leef. En ze weet dat ik moet het dan fixen. En ze weet dat ik een sano steek steek. En ze weet dat ze bik met een trick. En ze weet dat ik aan een lijk en ze bik ook aan lik. En ze weet dat ze bik. Gewoon ze bik met een trick. En ze weet dat ze sano bik of ze bik met een trick. En ze weet dat ik aan een lijk en ze bik ook aan lik. Wie is ik? Doe het lekker. Pablo is dat hij is ik. Wie is ik? Wie is ik? Ik doe het toch te lekker. Pablo is dat hij is ik. Waarom? Sabi ta may flow is yung kalibran Nakamfram na furudi sa isa may span na sabi ta ni estes faturan Anna si komunik skim sa bit via sana Pra furudi sa iya sa may brada Sa may Pablo sa iya sa undercover Fatmelat Panay ko walang sa ismakan na spatyo Sa may rudin sa ita may krahin Sabi ta may flow ya at fatan ni Bamba In sa babamba Inday fatan niya lata Pra furudi sa iya sa naudana Pra furudi sa tatagun via sana Inday fatagan niyo kananihan na En ik vat aan die handen, dat is eerst dat ik kon met z'n spannen. Kijk je, op put de relax. Wat de party gaat, de kat kids. Kijk je, op put de relax. Wat mijn moedje gaat, de kat is. Kijk je, zij moet aan relax. Kijk je, hij moet aan relax. Wat was hij? Dat is eerst dat ik kon op je tippen. Vraag ik kunt ze wel aan kon litten. Kijk je, maar praten van litten. Dat is aan nou zoek maar hier buiten. En ik smaak aan nou niet nog schrijven. Kijk je, ze zit aan haar leven. Samen eerst dat ik kon aan ze schrijven. Syrian is labas man Ichatus Exewere la capella Y esta es la de la trapo facet la tapinga Es la tapinga Yo Es la tapinga Y esta es la de la Y esta es la de la Y nama cosa así Es la tafase de que tan la de la Na mucha bit Was bit wat is bit Was wit, en ik zeg kom nou, zeg me nou vat, was is nou jas, yo, na gaat dus aan de zaan, aan die lang pad, yo, aan die lang pad.